Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rijkswaterstaat en de nieuwe afsluitdijk. De Aarsluitdijk beschermt Nederland al haast 90 jaar tegen oerstremingen. Maar de dijk is ook belangrijk voor natuur, economie en verkeer. Bij het iconisch bouwwerk tussen Noord-Holland en Friesland jaren een soort verhalen. Van pioniers, huddewerkers, bewenners en skippers. Elk had zijn eigen verhaal. Het is maar 1000 dagen. Het is 3 jaar. Geen 3 jaar. Ja, maar jij deed er 20 over, hè? Ik heb er 20 jaar over gedaan, ja. Erg lang eigenlijk, ja. Dit is het verhaal van Dirk de Vries uit Wervershoof. In 20 jaar tijd fietste Dirk 1000 keer zijn rondje om de IJsselmar. En hield dit weg, was er oer die 32 kilometer lange Aarsluitdijk. De meeste fietsers ervaren dat als het obstakel onderweg. Als je die gehad hebt, dan ben je thuis. Terwijl ik het een feest vind om er overheen te fietsen. Ik vind het een geweldige dijk. Je zou kunnen zeggen wat de Mont Ventoux voor Frankrijk is. Dat is de afsluitdijk voor Nederland. Hij is echt wereldberoemd. En het is toch ook een monument. Moet je je voorstellen dat mensenhanden dit gemaakt hebben. Het is onvoorstelbaar. Maar nu wordt de Aarsluitdijk verbouwd en kinderen 3 jaar lang net fietst worden. De Vries begrijpt goed dat de verbouwing nodig is. Ik denk dat het 2008-9 was, in januari een keer was ik hier. En toen wilde ik toch zien hoe het eruit zag, dat water. En toen kwam ik hier bij dit hek. En toen stond het water tot hier. Tot boven tot de voet van het hek. Ongelooflijk. En toen begreep ik, hé, hij moet 2 meter hoger worden. Dat water dat geeft zulke immense krachten, dat is ongelooflijk. Ja. Dus hij heeft eigenlijk alle gezichten die je kunt bedenken. Kijk, als hij in bloei staat is het een hoogtepunt. Maar als het verschrikkelijk hard waait en je waait van je fiets af, dan is het een dieptepunt. Kijk, daar staat die zeekool nog, zie je dat? Ja, ik weet niet waarom de mensen de dijk saai vinden. Hij is een beetje lang, maar ja, voor de rest is hij een prachtige dijk. Prachtige dijk. Kijk, dan pluk je in 5 minuten een compleet veldboeket bij elkaar op die dode afsluitdijk. Nou, dit is toch mooi? Zo'n lucht, is toch fantastisch? Maar je hebt hier ook geleden, hè? Ik heb hier zeer geleden. Ja, want het is wel een feest, die dijk, maar het is ook een hel. Eén keer was ik op de gewone fiets, want ik deed het ook af en toe op de gewone fiets. Toen heb ik er 2 uur over gedaan om van het begin naar het eind te komen. Toen moest ik op mijn trapper staan om vooruit te komen. Ik kon niet eens blijven, zo hard waaien het. En het is net of de wind ook versnelt langs dat dijklichaam. Hè? Het schuurt er langs. Juist op dijken, daar voel je de wind en daar zit je midden in de elementen. Daar zit je echt buiten. Het voordeel van de afsluitdijk is dat je komt geen stoplichten en borden en weet ik wat tegen. Je hebt alle tijd om te denken. En dat doe ik dan ook. En ik voel me ook altijd heel klein op die afsluitdijk. Wat ben ik voor een nietig onderdeeltje. Een stipje op de dijk. Nou ja, je bent een nietig ietsie en we leven maar een flitsje natuurlijk. Dus we zijn eigenlijk niks. We zijn eigenlijk niks. Maar hoe liet hij hem soms Nick Field? Op de Aarsluitdijk is Dirk wel wraad verneemd. Als je 1 week niet gaat, dan moet je de volgende week weer op, weet je? Ik was 55 toen ik begon. Ja, daarom. Ja. Het is nu voorbij. Is dat leuk of is dat jammer? Nou, ik heb er 20 jaar over gedaan. Dus in die zin is het wel jammer, maar aan de andere kant is het ook mooi dat het project klaar is. Want het was een prachtige onderneming. Ja. En dat is nu af en dan is het is goed. Het is goed.
Dit programma waard mij mogelijk maken door Rijkswaterstaat en de nieuwe afsluitdijk.